Vanaf kinds af aan had ik al een hele actieve innerlijke wereld. Ik herinner me nog heel erg goed dat ik kunstenares wilde worden en dat ik erachter kwam dat je van je werk iets kon gaan maken. Dat je iets kon doen waar je plezier in had en ja, iets echt doen wat je leuk vindt. En voor mij is dat creatief bezig zijn. Ik weet nog zo goed dat ik mijn handen in de verf had en het zat in mijn haren en op mijn gezicht. Het zat overal, behalve op papier waarschijnlijk. En ja, gewoon spelen en in het moment genieten. Daar ging het dan om. Heel veel lachen en je verwonderen om de kleine dingen. Dat is wat je als kind doet. En tijdens mijn studie was ik op zoek naar een plek en een manier waar ik mezelf kon zijn en uiten. En ja, in de momenten zijn en gronden, tot rust komen. Eigenlijk waar je zelf pure vrijheid en openheid kan ervaren. In mijn artistieke proces ging het over rust en uitingsvormen. En de zoektocht daar naartoe. En ja, voor mij kwam het heel goed uit voor mijn herstel. Dat ik die rust kon nemen, maar ook dat ik mezelf kon gaan uiten. Want daar was ik al zo lang naar op zoek. Want hoe kon ik die drukte en chaos die in mezelf zat, maar ook het nieuwe verdriet en frustratie om het te leren uiten, hoe kon ik dat doen, zodat ik ook rust kon gaan ervaren? En hoe kon ik die rust ervaren en in het moment zijn, mezelf zijn en daarin kunnen landen? En ontwikkeling is en blijft voor mij belangrijk in elk vakgebied waar ik mij in bevind. Ik zal me altijd hiermee bezig blijven houden. Mezelf ontwikkelen en uitdrukken. En alles wat ik doe is eigenlijk een creatieve dans en daar geniet ik van. Heel bewust en vanuit rust en balans. En dat gun ik jou ook.